Hallo allemaal en welkom terug op mijn kanaal. In deze vlog neem ik jullie mee in mijn allereerste week in Brisbane. Ik ben in oktober 2024 met mijn hele familie naar Australië verhuisd. En als je dus deze vlog leuk vindt en meer van mijn leven wil zien in Australië, abonneer dan op mijn kanaal. Oké, ik weet niet of jullie me kunnen horen door de wind, maar we zijn vandaag bij Indooroopilly. En dat is een school waar mijn zusjes wellicht heen gaan. En ze bestaan 70 jaar. En ze hebben dus een heel groot feest en allemaal soorten fair, zeg maar van die fair-achtige attracties en eetentje en live muziek en zo. Dus wij gingen daar even een kijkje nemen, ook om een beetje een shirt te krijgen bij die school. Dus dat gaan we nu doen. Een hele goede morgen. Ik ben echt net wakker. Het is nu ongeveer 7:50. En gisteren waren we dus naar Indooroopilly, een school waar mijn zusje wellicht heen willen. Het is de enige school in Brisbane hier zonder uniform. En het was wel leuk, alleen het was super verwarrend omdat het eigenlijk meer een feest was dan voor nieuwe studenten. En we waren zeg maar uitgenodigd omdat mijn vader contact had gehad met die school voor mijn zusjes. En toen hadden ze ons uitgenodigd. Alleen het was dus meer een feest. Ja, nou ja, ze zeiden zeg maar dat ze ook die tours deden voor nieuwe studenten en zo. Maar het was meer een feest. Dus we zijn na een uurtje ongeveer weggegaan. Toen zijn we naar de South Bank gegaan. En dat is aan de zuidkant van de rivier. Dus zeg maar een soort heel mooi park met allemaal licht. En super leuke restaurantjes en zo. Een soort food court-achtig daar zit daar. En dus daar waren we heen gegaan om nog een hapje te gaan eten. Maar iedereen was echt zo moe. Dus we zijn ook super vroeg gaan eten. En uiteindelijk lag ik om 7:15 in mijn bed. En heb ik dus nu bijna 12 uur geslapen. Dus dat is super fijn. Maar ik werd dus wakker omdat een vogel. Het is een of andere exotische vogel. Het lijkt een beetje op een soort pauw-achtig iets. Tegen mijn raam tikte. En het bleef maar tikken. Dus ik denk, ja, wat is dat? Ik trek mijn gordijn weg. En die vogel die rent zo voem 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 weg in mijn tuin. Dus dat was wel een beetje grappig. En nou ja, vandaag gaan we dus naar een shoppingmall om wat dingen te regelen, maar ook om boodschappen te doen. Dus we gaan ook even grocery shopping doen. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat gaat zijn. En ik zal even een uitzichtje geven van onze tuin nu hier zo. Het is echt super mooi. Het voelt alsof ik op een tropisch eiland woon op dit moment. Nou, ik heb me net even klaargemaakt in een korte broek en even een lekker t-shirtje. En we gaan dus nu naar die mall Carindales. En dan ga ik jullie meenemen.
zijn net terug van de supermarkt en we hebben even wat dingetjes gehaald. Niet super veel, want we dachten we doen een andere keer voor een grote boodschap. Ook omdat we best wel laat pas naar de shoppingcenter gingen. En ze hebben hier gewoon van die shoppingmalls, zeg maar, waar je dan alles zit. Dus deze zat op 10 minuutjes rijden, dus we gingen even lekker met de auto. En toen hebben we meerdere dingen geregeld. Ik heb nu 4G, dus we hebben een nieuwe simkaart geregeld met een nieuw nummer. We hebben een bankrekening geopend. En we zijn dus naar de supermarkt geweest. En nou ja, ik ga even laten zien wat we allemaal hebben gehaald. Nou, we eten vanavond Mexicaans. We eten gewoon lekker thuis. We hebben kip en gehakt, kaas, rijst, wat groenten, koffiecupjes, melk en sour... nee, dat is niet sour cream, light cream cheese. En yoghurt, chipjes. Dus dat komt helemaal goed. Nou, we staan nu voor de Queensland Government Service for Transport. Want we wilden voor mij een rijbewijs aanvragen. En zoals ze noemen hier een learner license. Hier werkt het zo dat je doet eerst een toets online. Dan krijg je een learner license. En dan kan je of 100 uur rijden met een driving school of 100 uur met je ouders. En bij de rijschool geldt dan volgens mij de eerste 10 uur tellen keer 3. Dus dan worden 10 uur rijden wordt dan 30 uur in je logboek. Dat moet je daar allemaal in bijhouden. En dan krijg je je P1 plate. En dan heb je strenge regels. En daarna voor 1 jaartje heb je die. En daarna heb je P2. Dus je krijgt eerst een learner license. Krijg je een L-plate. Dan rij je af. Dan krijg je een P1 plate voor 1 jaar. En daarna krijg je een P2 plate. En die heb je 2 jaar. En dat geldt dan bijvoorbeeld voor mijn zusjes. Voor mij geldt dat omdat ik nu 18 ben en waarschijnlijk pas afrijd op mijn 19e, dat ik 1 jaar P1 moet hebben en daarna krijg ik gewoon een open license. En dat krijg je dus normaal gesproken na 2 jaar P2 te hebben. En nou, we wilden dat dus nu aanvragen. Mijn ouders wilden ook hun rijbewijs laten omzetten. Maar het is nu niet gelukt. We moeten allemaal documenten hebben. En dat hebben we nog niet allemaal. Bijvoorbeeld, we moeten ook 2 bankkaarten hebben van Nederland. Nou, ik heb bijvoorbeeld geen 2 bankkaarten. Dus ik moet nu mijn Australische en mijn Nederlandse bank straks doen. En we moeten ook proof of address hebben. En dat hebben we nu nog niet. Maar dat kunnen we op een bepaalde manier wel regelen. Dus dat is wel top. Maar we hebben wel een ritje gemaakt voor niks. Maar we kunnen wel zo gelukkig nog naar de bank. Want ik had geen sms'je gekregen, dus ik kon mijn bank niet openen. Dus dat gaan we zo nog even doen. We gaan nog even langs de supermarkt. En ik was ook helemaal vergeten te vertellen. Gisteren waren we dus op een barbecue van een collega van mijn vader. Ik heb het helemaal niet meer gefilmd, totaal vergeten te vertellen. Maar dat was super gezellig en ik heb echt heel veel nieuwe dingen geleerd. Ook over de universiteit, over hoe het hier allemaal werkt. Dus dat is gewoon echt allemaal top. Dus het gaat tot nu toe wel goed, maar het duurt allemaal net wat langer. We zijn nu even opnieuw boodschappen doen in de Aldi. Andere supermarkt waren we vorige keer in Woolworths en nu gaan we naar de Aldi. Ik vind zelf Aldi nu al fijner, dus dat is wel zo. Maar ja, het is misschien meer iets Europese, maar ik loop niet bij de wc-papier. Dus misschien iets meer Europese store. Ja, we hebben dus nog een andere schrobbel. Alle melk heeft hier dus suiker in. En dat vinden wij dus eigenlijk niet zo lekker. Dus we moeten eigenlijk even op zoek naar melk zonder suiker. Maar die is er eigenlijk bijna niet. Dus dat is behoorlijk een probleempje. Maar ja, we gaan even kijken. Kijk, ze hebben van die andere soort kleine zakjes. En hier zag ik ook hummus chips. Het lijkt me echt super goor. Maar ik hou zelf ook niet van hummus. Maar ze hebben wel op zich lekkere chips. Dus daar ben ik blij mee. Dus ja. We hebben wel kipnuggets. Oh my god, ze hebben cheesy garlic balls. Oh. Dat is ook een goeie. Misschien dat we die halen. Pork ribs in de vriezer. Ze hebben echt heel veel. Echt fancy. Ook allemaal van die maaltijden hier zo. Chicken tenders. Maar ik ga vragen of die wel gaan. Nou, hier zijn ze al begonnen met de kerst zo te zien. Dus dat is super leuk. Kijk, hier heb je ook al zo'n kerstsoort roller ding. Grappig. En al zo'n towel. Ze doen hier dus kerst hier echt super groot. Net zoals in Amerika. Dus ze hebben dan ook
in de winkels, hoorde ik dus gisteren, van die Christmas casuals. En dat zijn dan mensen die werken alleen voor de kerstperiode. En dan kan je daar gewoon lekker, zeg maar, werken en zo. Dus dat was best wel dat ik dacht, dat klinkt wel interessant. Maar het is dus echt al heel groot en het begint dus echt al vanaf begin november, halverwege oktober, begin november tot echt eind december. Dus dit is echt heel groot. Ze hebben hier dus wel Cadillacs. Die heb ik gevonden. Echt grappig. We lopen dus nu door Cavendish Road. Het is een andere school. En we zijn eigenlijk wel gewoon best wel enthousiast volgens mij over hoe ze het hier doen en zo. Dus we lopen nu even een rondje, dus er is echt helemaal niemand. Want je mag hier dus alleen rondlopen nadat de school uit is. En ze doen niet tours, dus we weten niet precies hoe iedereen eruit ziet. Maar we hebben wel buiten bij school stonden allemaal kinderen te wachten voor de bus. En weet ik wat, we hebben wel gewoon leerlingen gezien. Dus dat is wel gewoon echt top. En ook een beetje kijken wie erop zit natuurlijk. En nu lopen we gewoon een rondje rond de school om te kijken wat we hiervan vinden. En je hebt hier ook nog meer scholen in de buurt. En wat ze doen, is ze werken hier met postcodegebieden. En je moet eigenlijk in het postcodegebied wonen, zeg maar, waar ze zitten. Je kan er ook wel uitwonen, maar dan krijg je bijna nooit een plek. Zeker niet in de laatste jaren waar mijn zusjes zitten. Dus dan zou betekenen... Zo, mijn telefoon viel even uit vanwege de storage. Maar dat zou dus betekenen dat wij ook hier zouden gaan wonen in deze catchment area. Want als je zeg maar woont in die area van de school, dan moet de school je aannemen. Ze kunnen er dan niet meer ook naar uit. En daarom houden ze ook gewoon plekken over om die leerlingen aan te nemen. Dus ja, tot nu toe vinden we het positief. Nou, verder ook nog heel goed nieuws. Vandaag om Nederlandse tijd 9:30 en dat is hier 5:30 was de inspectie van ons huis. Trouwens, tijden werken zo. In de zomer heb je 8 uur tijdsverschil met Nederland. En dan loop je 8 uur vooruit. En in de winter 9 uur. En dat komt omdat zeg maar Nederland van winter- en zomertijd gaat. Dat hebben wij hier niet. Maar we hadden vandaag dus een inspectie van ons huis. Dus we gingen de laatste keer door het huis. En toen daarna gingen de kopers tekenen voor ons huis. En nu is ons huis officieel verkocht. En krijgen wij zeg maar het geld binnen. Dus dat is net gebeurd. Dus wij gaan daar vanavond ook even een lekker borreltje van maken. En erop toasten. En ja, dat klinkt wel heel leuk. Dus dat is wel... Nou ja, klinkt heel leuk. Is heel leuk. Dus dat is top. En goedemorgen. Het is nu 9:15 en we zitten lekker aan het ontbijt. En we zijn een beetje vroeg op om aan het ritme hier te wennen. Want mensen staan hier dus echt ontzettend vroeg op. Om echt 5 uur gaan ze al hardlopen, weet ik veel wat. Nou, dat is voor ons echt te vroeg. Maar om een beetje in het ritme te komen, gingen we nu wel ontbijten. En vandaag gaan we van die fruity drinks proberen. Die we gisteren hadden gekocht bij de Aldi. Dus ik hoop dat ze lekker zijn. En ja, het is lekker zonnig vandaag, dus we gaan ook gewoon lekker zonnen en lekker zwemmen. Nou, zo ziet ze eruit. Voor mijn gevoel een beetje alsof je je konijn een snoepje geeft. Van die konijnensnoepjes. Maar het is toch wel echt mensen eten. Dus ik hoop dat het lekker is. En ik ga nu het met deze melk er een beetje bij doen. Ik doe altijd melk bij mijn cereal. Dus ja. Nou, ik ben me nu even aan het klaarmaken. De Fruit Loops, ik heb helemaal geen taste test meer gefilmd. Maar de Fruit Loops waren niet lekker. Ik vind het echt niet lekker. Dus ik heb echt mijn boekje. Na 2 hap heb ik het aan mijn zusje gegeven van, yo, probeer jij maar. Dus dat was echt niet lekker. Dus dat was wel jammer. Maar toen had ik daarna gewoon lekker broodjes gegeten. Ik ben even mijn aan het uitzoeken.
En toen had ik daarna lekker gezond in de tuin. Het is heel lekker weer. Gewoon 26, 27 graden met volop zon. UV-index 7 vandaag. Dus ik ging even lekker zonnen. Even lekker bijbruinen. En nu gaan we zo richting een school. Uit mijn hoofd Calvin Grove. Maar het kan ook zijn dat we inmiddels toch naar een andere gaan. Dus ik maak me even klaar. En dan gaan we zo lunchen. En dan gaan we dan richting een nieuwe school voor mijn zusjes. Om te ontdekken. Dus ik hoop dat het leuk wordt. Nou, we willen dus nu wat eten, maar eten hier gaat ook anders dan wat we gewend zijn. Want normaal gaan wij gewoon het stadscentrum in en prima. Maar hier heb je allemaal van die suburbs, dus van die wijken eromheen. En elke wijk heeft dan een soort van zijn eigen straatjes. Dus we staan nu in zo'n straatje met allemaal restaurantjes en winkeltjes, zeg maar. En zijn ze aan het kijken, hier hadden we al Vietnamees, Thais, Chinees, sushi. Ja, gewoon een beetje alles. En dan een Italiaan gezien. Dus we lopen nu even een rondje om te kijken waar we zin in hebben en hoe het hier allemaal uitziet. Dus het is best wel gewoon, het is echt wel heel erg leuk. Alleen het is wel gewoon anders, we moeten wel echt aan wennen. Oké, nou ik lig nu lekker al in bed. Het is bijna 10 uur en ik ga nog even zo een serietje kijken of nog video's uit. Ik moet even kijken. Ik heb lekker een kopje thee gemaakt. En we waren dus eten in Oxford Street. Dat zit in Bulimba, dat is vlakbij de stad. En die hadden dus zo'n hele straat met restaurantjes. En we waren dus uiteindelijk bij Lucky's gaan eten. Lucky's Kitchen, hadden we echt super lekker gegeten. En toen hadden we daarna nog zo'n ijs gehaald. En dat was echt heel leuk. Die ijsplek zat echt helemaal vol. Allemaal studenten, allemaal jonge mensen. Dus dat was echt heel erg leuk om te zien. En daarna gingen we gewoon lekker naar huis. Want we zijn allemaal wel gewoon heel erg moe. En dan gaan we nog lekker chillen. Dus ja. We waren dus naar Calvin Grove geweest vanmiddag. Ik heb daar helemaal niet meer gefilmd. Maar dat komt dus omdat we kregen een soort van... We kwamen daar gewoon binnen. En toen kregen we meteen een soort van tour van de enrollment office. Dus toen dacht ik, ja, dat ga ik niet helemaal filmen. Maar het was wel echt... Mijn zus waren echt heel enthousiast. En ik was zelfs wel een beetje jaloers dat als zij hierheen zouden gaan... dat ik niet meer naar de middelbare school mocht. Het ziet er echt super mooi uit. En ze hebben hier ook helemaal een zwembad. Voor tennis hebben ze allemaal velden. Basketbal, volleybal. Volgens mij ook voor voetbal, voor hockey. Het is echt heel veel erg sport. En ze mochten zelfs even kijken bij de Music Center. En daar waren leerlingen aan het oefenen. Dus dat was ook heel erg leuk. En nou, die vrouw was gewoon heel erg aardig. En toen daarna hadden we nog een beetje door de wijk gereden. En zo. En ja, dus we zijn nu gewoon even aan het kijken wat de beste school is. En welke we het leukst vinden.
Nou, ik en mijn vader zijn even bij Coles geweest. Het is de derde supermarkt die hier groot is en die we dus hebben geprobeerd. Ik heb nu even cola en Pepsi en cornflakes, maar we hadden dus ook nog mango's gehaald. En het is nu mango seizoen, dus ze zijn nu €2,50, wat denk ik €1,30 is in Nederland. Misschien wel minder, dus het is echt heel goed. Dus die hebben we gehaald en nog wat andere dingetjes. Dus ja, ik vond Coles tot nu toe denk ik het beste. Ik vond het echt wel een fijne supermarkt. Woolworths vond ik niet zo fijn, dus ik denk dat het Coles of Aldi wordt. Nou, het huis is hier aan de overkant van de straat. We zijn hier in Paddington. Het is best wel staan leuke huizen. Dus ja, het ziet er wel heel mooi uit. Dus we gaan nu even kijken. We hebben afgesproken met iemand die ons het huis gaat laten zien. Ik weet niet of ik alles kan filmen, maar ik ga even kijken. Nou, we zijn nu weer thuis van het huis bezoeken. En het huis was wel gewoon heel erg mooi, maar het was best wel oud. En ja, je zag gewoon heel erg dat de onderverdieping was echt super mooi gerenoveerd. Met een nieuwe badkamer en een nieuwe ding. En boven waren ze ermee bezig. En ja, het was gewoon niet helemaal wat wij zochten. En we waren een beetje teleurgesteld. Maar ja, het is ook best wel duur voor wat wij vinden dat we dan krijgen. Dus het was het helaas niet. Maar we kijken gewoon lekker verder.
vandaag zijn we een dagje naar Redcliffe. Dat is een soort eiland dat aan Brisbane ligt. Even lekker uitwijken bij het strand en een beetje rondkijken en gewoon checken wat we gaan doen. Dus ik loop nu een beetje richting een soort haven bij het strand. Het waait heel erg hard, maar het is wel echt super mooi. Echt super. Vanmiddag waren we dus naar Redcliffe geweest en hadden gewoon lekker rondgelopen. We wilden eigenlijk op het strand gaan liggen, we hadden ook allemaal bikinis bij ons, maar het waaide echt zo hard. Dus dan word je helemaal gezandstraald. En daar hadden we niet zoveel zin in, dus we hadden gewoon lekker een rondje gelopen. En toen hadden we lekker bij een tentje geluncht, Como heet het. En daar had ik heerlijke Caesar salade met patatjes. En het was echt een girl lunch. En die had ik echt even nodig, dus dat was echt super lekker. En toen hadden we nog wat rondgereden over het eiland, omdat we het natuurlijk nergens kennen. Dus gewoon even rondkijken. En omdat de afstanden hier zo groot zijn, heb je natuurlijk overal een auto voor nodig. Dus wij doen gewoon ook best wel wat vanuit de auto. Gewoon rondkijken, naar buiten kijken, wat zien we en zo. Dus ja, dat was wel gewoon heel erg leuk. En dit is hierbij dan ook het einde van de vlog. En ik zal even vertellen wat ik vond van mijn allereerste week in Brisbane. Ik vond het heel erg leuk. Ik heb echt wel leuke dingen gezien en ik heb leuke dingen gedaan. Alleen ik vond het ook wel gewoon heel erg lastig, want we zitten nu in een Airbnb, dus ik voel me hier niet thuis. En we zijn ook wel op zoek geweest naar huizen, zoals je had gezien. En ik hoop gewoon dat we snel zo'n huisje kunnen vinden die we kunnen huren voor een jaar of langer. Voordat we gaan kopen hier. En dat ik dan gewoon mijn eigen kamer kan inrichten en dat mijn eigen spulletjes komen van de boot. En dan voelt het gewoon wat meer als thuis. En voor de rest, ja, missen wij gewoon echt wel dingen die die we hier gewoon nog niet hebben gevonden. Laat ik het zo zeggen. Zoals lange crackers. We hadden nu wel recent melk gevonden die gewoon goed smaakte. Maar ook Nederlands kaas, dat soort dingetjes mis ik gewoon. Dus daar moeten we het gewoon nog even voor kijken en even voor zoeken. Maar dat kunnen wij ook wel gewoon echt vinden. En het is wel gewoon echt, ik vind het wel gewoon echt leuk. En ik kan me hier zelf wel echt gewoon zien wonen en zeker zien leven. Alleen, ja, het heeft gewoon tijd nodig. Ik moet helemaal opnieuw mijn leven opbouwen en zo. Dus dat vind ik wel lastig. En ik moet ook heel erg wennen aan dat het ritme hier. Iedereen staat echt om 5 uur op en dan gaan ze echt al om 9 uur slapen. Nou, ik ben echt niet zo. Ga ik ook niet zo worden, heb ik besloten, want dat trekt gewoon niet. En restaurants zijn daardoor dus in de buitenwijken. Eigenlijk zeg maar, als je in een buitenwijk woont, vindt alles eigenlijk daar plaats, tenzij je een keer naar de stad gaat. Dus je hebt daar je winkels, daar je restaurantjes, daar je shoppingmall. Dus daar ga je eigenlijk gewoon door de week naartoe. En daar gaan meestal de restaurantjes om 9 uur al dicht. Om 8:30 gewoon sluit de keuken. En dat vind ik gewoon wel heel vroeg. Dat ben ik gewoon niet gewend. Maar midden in de stad, in het Business District en in Fortitude Valley,
is het wel gewoon tot later open. En daar is het ook gewoon druk. En daar zouden als het goed is ook gewoon de shoppingstraat moeten zijn zoals wij die kennen in Nederland. Gewoon een straat met alleen maar winkels. En straten met alleen maar restaurantjes en winkels. Dus ik hoop gewoon dat dat heel erg leuk gaat worden. Nou, in ieder geval bedankt voor het kijken van deze vlog. En stay tuned voor meer.